Hallo, heb je verder geen gemaakt kroeg al jou? Wil je ze? Ha? Wel, Jamie jou Gen Jan zijn naher callen. Naher is kaar eigen keinel. Jou werk? Wel, sjo, na je machine. Da vies kast oanje is pies kast boeien. Soelen, scissor, stapler, glug, pies pipe cleaner jerak, eigen tape. Woepen kast oanje na le 3 tursen. Jan neurut leis je kast boeien. Gjere mag na strippen. Fijn kutjach ik voor innewag leis je sjouw. We gaan goed 8 strip ein a gach pies kast. Jan woep aan de neuntje de pies en boeien. Maar sjouw, hij is kurs stapel aan. Bij teich leis je sjouw kutjach. Jan neurut le pies oanje. Kom het af que ze bine pies en kast het vat het en gleichig. Dus je vies kast oanje ille, jaren mag triënten. Ach, Jan hoschen en kruin, maar de misje het Jano. Een oorschen, jaren mag triënten na sluggen. Glug en triënten is mooi ru een jouw geen tjeenje akket. En die kjouwen naher. Glug en triënten is sluggen, dus je jouw ille. Zijn eddapel. En is zijn soelen naar haar scha. Maar jedig, stuk pies pipe cleaner ripiel en naher. Eis at ze hamische Jano show. Sjo zullen wees in de reinchen kunnen hieren ze. Woe begast oanje na le 3 tursen. Jan neurut leis je gars boeien. Gjaar strippen mag, que ze bij 8 akket je gach da. Keel ne strippen rigele, maar sjouw. Is kurs stapelunte. Leis je vies kast oanje ille, gjaar mag triënten. Jan na hoschen en kruin. Gjaar mag triënten na sluggen. Glug en triënten is mooi die een jouw en die kjouwen naher. Eigen glug en triënten is luggen die je jouw ille, de zon en je dappel. Versoelen ga, eigen weet ga tjengen de pies pipe cleaner. Schene. Nach hele naher kajat ma. Kameraan tjaket ze kajat. Ik eerst ga ma? Smatchen.